Wint Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Else Grace voorbij. Want hoe belangrijk is een voetbalcarrière eens in het Boetloon? Ik praat erover met oud-speler van Cambuur, Heerenveen en Leicester City, Mark de Vries. En helden sportjournalist Jaap Stalenburg en de assistenttrainer van Cambuur, Sipke Hulshof, die het onder oren in Ghana werken. Goeie, dit is Wint Sport. Dan moet Nienhuis zich strekken. Voorzet Marzo, prima aanval en de goal voor Heerenveen. En daar kun je niet veel over. Er komt een kans voor Hoefdraad. Het schot is wat te slap om Sillissen echt te verrassen. Joey van den Berg, lekker schot. 2-0. Zet die bal daarvoor en dan is het. Op individuele basis ineens 1-0 voor Ajax. Klaassen. Ja, dat we in de wedstrijd van het Oude Weekend. Heerenveen wint met jou het van AZ en Cambuur. Zij verleren met 1-0 van Ajax. Dit we beginnen met de actualiteit van deze dag. Want het nieuws van de dag, Joey van den Berg gaat een peteer horen met Jurgen Streppel. En Streppel liek het, die wil hem er eigenlijk wel bij horen. Terecht. Is dat terecht? Tuurlijk. Want? Nou, omdat je tegenwoordig in voetbal, want je heel veel voetballen wordt soms een heel steriel schaakspelletje. En juist met types als Jo van den Berg krijg je zo'n tribune enthousiast, breng je wat in dat elftal. En ja, hij pakt af en toe een rode kaart. So what? Eens, Mark? Ja, eens. Want routine is zo belangrijk? Ook dat, maar ik denk ook dat Joey absoluut bij Heerenveen past en hoort. Tuurlijk. Ja. Ja. En Doos zei het van tevoren al van, dat is een beetje charmeerd van Joey van den Berg, Nou, hè? ik vind het nou zeker een speler. Hè? Ik ken hem natuurlijk al wat langer. Mij maakt bij Zwolle, bij de amateurs en nou de stap bij de Heerenveen. En ik denk dat het voor Heerenveen gewoon een ontzettend belangrijke speler is. En dus is het logisch dat Jurgen Streppel zei van, ik wil daar erbij horen. Ik begreep het wel. Ja, dan Cambuur tegen NEC, dit weekend. Ja, is dit nou een ploeg met mogelijkheden van je hem lezen? Ja, zeker. Zeker mogelijkheden. Als NEC een beetje in wijn. Thuis hebben ze training van hen won. Nou, de uitwedstrijd is altijd wel wat moeilijker. Hè? We spelen op Gongeers. Maar ten opzichte van als de team chill kwam voetses, dan zit wel een beetje evenwicht in. Dan lees er zeker gewoon Frus. Ja, je kan ook zeggen, Mark, van je moet je vooral richten op de 2 thuiswedstrijden, hè, van Cambuur. Willem II, Excelsior, die moet je gewoon winnen. Ja, maar als je alleen daarop gaat richten. Kijk, ik denk wel dat ze daar een kans hebben. En ik hoop dat ze het gaan doen. Nee, zeker. Ja, dat hoop je. Ja, absoluut. Ja, want anders is dat feestje in Heerenveen namelijk. Hè? Heb je Facebook gezien? Ik heb het niet gezien. Vertel ons, ja. Er is nu op Facebook, en dat is eigenlijk minder flauw dan het lijkt, want in Italië, Engeland, Schotland, overal gebeurt dat. Er is een begrafenisfeest voorzien in Heerenveen als Cambuur degradeert, een processie door Heerenveen. Het grappige is, kijk, dit klinkt heel flauw, maar in Italië, in Genua, lopen 40.000 mensen door de stad als een plaatselijke concurrent degradeert. En dat willen ze nu in Heerenveen gaan doen. Voetbalhumor heet dat. Risto dan mooi? Nee, ik ben er dat weekend niet. Okay. Ik heb een heel goed excuus. Maar begin ik net van u, toch? Het gaat niet gebeuren. Nee, absoluut niet. Nee. Younes blijft heel spannend, hè, maar de Graafschap is FC Twente. Want als het naar het programma is van de Graafschap, denk ik dat ze deze wedstrijd nog soms eventueel winnen kunnen. Daarna komen wel 2 hele zwieren. Maar ik denk inderdaad, wat ik zelf ook zei, dat we bij het uitwedstrijd winnen kunnen. En we hadden gewoon een goed resultaat in Nijmegen. Ja, dan eindigen we boven de Graafschap. En daar mogen we gewoon vooruit gaan. Ja, maar waarom zo rekenen? Jullie spelen nu toch gewoon 3 finales en die moet je gewoon winnen. Fjouwer eigenlijk, hè? 4 Fjouwer finales. Elke week zijn het in principe finales. Ja, finales, klaar. En wij moeten gewoon zorgen dat we de Graafschap voor ons houden. Dat is ook de doelstelling. En dan gaan we vol frisse moed na competitie in. Maar is in principe, even wat mij wel interesseert, ik vond tegen Ajax, ik heb het in Dubai eens te kijken, moet ik eerlijk zeggen, dat kan tegenwoordig dankzij de moderne techniek. Wat mij opviel is dat jullie eigenlijk verdedigend elftal echt goed hebben staan, maar ja, op het moment dat die bal zeg maar, voorbij die middenlijn komt, dan gebeurt er niet zoveel meer. Nee, maar als je ook kijkt, de wedstrijd tegen Ajax, denk ik dat het soms een hele goede wedstrijd was. Hè? Was een goede wedstrijd, ja. Het grootste compliment is misschien wel na de tijd dat Frank de Boer eigenlijk niet een tegenspel kon bieden van hoe die onze kon bestrijden. Ik ben het wel met jou eens dat we uit het goede spel te weinig kansen hebben gecreëerd. Ingrid de Kogels eigenlijk, hè, van Hoefdraad. Gelijk naar rust, hè? Ja, Die van Hoefdraad Ingrid met de keeper. Ja. En die mat er dan eigenlijk zien. En dan kreeg je een oren zonger in en dan had jou misschien nog meer vertrouwen en dan had je misschien de nul ook wel beet. Had jij er maar gestaan, Mark? Ze kunnen wel een Mark de Vries gebruiken. Nee, ik heb ook wel eens een kans gemist, maar ja, weet je, dat is dan net de pech die je dan hebt. En dat wordt zo gezegd, als iedereen gaat,
Dan, een hele andere wedstrijd. Dan moet Ajax wat doen. Hè? Zo is het, hè. En dan juist dat wie uit, eigenlijk wie had de corner en zie maatje de goal. En dan zit er dan ook alles dat werd in, hè. Wie maatje geen overtreding op middenveld, werd toch de bal bij Algazi komt, voorzet we er natuurlijk alleen zak knik Klaassen hem weer binnen. Dus uit onze corner scoren hun en dan zit ik alles wat in. Ja. Jongens, we maken even de oerstap. We gaan even de grote waterplas. We gaan naar de Premier League. Dat kan ik gewoon hier in Beansport. Leicester City. Hoe kijk jij dan naar dat sprookje van Leicester City? Ja, weet je... Kan je het geloven? Ja, nee. Het is zo. Ja, kijk, ik kan het wel geloven nu, want we leven al een tijdje in die droom natuurlijk, maar het is echt ongelooflijk. Kijk, ik wist wel dat ze terug gingen komen in de Premier League. Dat wist ik 100%, want ik heb daar 3,5 jaar speler geweest. Hè. Ik ben wel 2 keer verhuurd geweest, maar die club is zo groot en dat weet niet iedereen in Nederland. En daar wordt altijd een beetje lachen over. Hoe groot is Leicester City dan? Vergelijkbaar met Ajax? Nee, toch? Ja, kijk, qua budget zal het misschien volgend jaar nog wel meer zijn misschien. Ik denk dat ze nu al meer budget hebben dan Ja, Ajax. Dankzij al die tv-gelden in Nederland. Ja, kijk, maar dan praat ik alleen praat je over extra inkomsten. Ja. Maar de club zelf, ik weet dat daar 29.000 mensen in kunnen volgens mij. Die zit gewoon altijd vol. Elke tijd zit hij gewoon vol. En ook toen in de Championship, toen ik er zelf speelde, dat zat gewoon vol. Ja. Het is ongelooflijk. Maar wat ik nou mooi vind, en ik geniet daar echt van. Je hebt in Engeland, nergens gaat zoveel geld om als in Engels voetbal momenteel. Met televisiegeld, noem maar op. Dat Leicester City gaat iedere week leuker voetbalt, meer resultaat haalt dan grootmachten als Chelsea en Manchester United. Ja. En die Louis van Gaal die de ene 100 miljoen naar de andere wegslingert, altijd de verkeerde spelers haalt. En dan zie je zo'n klein Leicester. Ik heb dat met Swansea ook wel een beetje. Jongens, je moet niet klein zeggen hoor. Nee, maar nee, ik zet het af tegen de honderden miljoenen die in Chelsea gegaan zijn. Zullen we even kijken naar het sprookje van Leicester City? Ik vind het een geweldige club. Ja, is dat. Drinkwater. That's over the top pool. Vardy to chase. Goalkeeper Maloney thought about coming, didn't. And Vardy scores for Leicester. Jamie Vardy scores for Leicester City. It's Mahrez! 2-0 to Leicester City! Fuchs. Rolling for Vardy. Onside. Jamie Vardy! Leicester City top the Barclays Premier League table. I never, ever thought I would say that. Nee, ex-speler van Leicester. Ja, Lineker kende het eigenlijk net Leo. Lineker is ook supporter van Leicester City? Die is oud-speler. Oud-speler? En supporter, ja. Hij is zijn tweets. Als je dat in Nederland als Tom Egberts dat zou doen over Ajax, dan had hij een serieus probleem. Maar in Engeland is dat geaccepteerd dat Lineker gewoon als Leicester-fan daar de WC presenteert. Volgens mij gaat hij zelfs in een zwembroek Match of the Day presenteren als kampioen worden. Ja, serieus. Want Mark, jij... dat doe jij toch als Cambuur? Als Cambuur kampioen wordt. De erin blijft. Ja, de erin blijft is wat een beetje... Als we de Champions League dat gaat zo gebeuren. Dus, hey, Mark, jij hebt daar gevoetbald. Je hebt 51 wedstrijden heb je daar gespeeld bij Leicester City. 8 keer gescoord. Want laten we even. Want hoe belangrijk was dat eigenlijk, die overstap voor jou naar het buitenland? Want je wilde graag. Oh, dit zijn trouwens beelden. Kijk, daar ben je. Even voor de mensen die het vergeten waren. Wereldgoal, man. Wereldgoal. Aanvoerder ook volgens mij, nummer 10 zelfs. Ja. Nummer 10? Ja, nummer 10. En aanvoerder? En aanvoerder. Dit is toch mooi hoor? Ja, dat is toch Dit goed. is toch het bewijs dat je daar gespeeld hebt. Want je hebt natuurlijk de overstap ook gemaakt. Hè? Je hebt in Schotland gevoetbald. In Engeland, dus Leicester City. Je begon eigenlijk in Frankrijk. Waarom wilde je zo graag naar het buitenland? Ja, weet je, kijk, op een gegeven moment wil je meer dan in Nederland voetballen. En op een gegeven moment word je ook een beetje gedwongen om naar het buitenland te gaan. Hoezo? De clubs stonden niet echt te dringen bij mijn zaakwaarnemer op dat moment. Ik speelde toen bij Volendam en ik scoorde natuurlijk niet heel veel doelpunten. Ik was jong en Dus een jaar of 20? Ja, 2021 en op een moment einde contract. Ja, en dan gebeurt er wat, dat je niet gelijk iets tekent. Ben ik op stage gegaan in Frankrijk. Nou, zo is het gaan rollen. En toen kwam ik terug uit Frankrijk in Nederland met Dordrecht. Toen ben ik pas echt doorgebroken, echt doorgebroken. Ja, en dan is de keuze Nederland of buitenland. Ja, daar hadden we het net over. Ja, dan is de keuze vrij makkelijk dan. Want?
Je wil graag dan toch wel naar het buitenland? Ja. Ik heb altijd gezegd dat ik in Engeland zou willen voetballen. Dion Dublin keek ik altijd naar, dat was mijn voorbeeld. En uiteindelijk gingen ze mij ook Dion noemen. Dus ik heb daar gevoetbald en ik heb met hem samen gespeeld zelfs. En daar wou ik naartoe. En de weg daar naartoe was voor mij via Schotland. En ik wist dat ik dat ging doen. En ik heb die keuze gemaakt en het is me gelukt. Ja. Sipke, want ook wie is de trainer, amateurtrainer. Ze is bij Burgum, net als mij. Ja, klopt. En dan in één keer komt er een aanbieding en dan is naar Ghana. Ja, zeker. Er zit natuurlijk wel een verhaaltje aan vooral. Hè. Ze zochten een jeugdtrainer bij Red Bull. Hè. Dat is weer een onderdeel van Red Bull Salzburg. Die hing in een club in Ghana, een opleidingscentrum. Ja, toen mijn ervaring als in profvoetbal als jeugdvoetbaltrainer. Hè, want daarvoor hield ik er al 9 hier in. Komt via de CBV komt een technisch directeur uit Ghana, een Nederlander. Die kwam bij mij. Had ik eventueel interesse hier om eerst... Maar dan komen ze dus bij Sipke Hulshoff te lonen. Dat is toch prachtig? Ja, dat vind ik absoluut prachtig. Ja, natuurlijk. En ben ik eerst een keer in Wieke West. Om te zien van alles van beide kanten klikte. En dat ik daar wel aardje goed. Want natuurlijk, ik liet ook mijn familie en mijn vriendinnen staan hier achter. Dus dan just een keer als een week als het daar bevalt. En... Nou, wie staat mooi, wie prachtig. Komt dus al die mannen zien, super gretig. Maar even voor de duidelijkheid, je kwam daar binnen als jeugdopleiding? Nee, ik kwam er binnen als onderzandje coach. Onderzandje? Ja, en ik ben letterlijk het eerste elftal training gegaan. Alleen het eerste elftal wie een team onder 20. En de beste spelers daarvan, die moesten met de stapmaatjes naar Salzburg. Dus van die groep die ik trainde, had de stap maken naar Salzburg. We van 2 jongens. Een beetje het Ajax-model? Ja, precies. Zo'n beetje. Met Zuid-Afrika. Ja, met Zuid-Afrika. En die jongens, 2 jongens gaan nou een contract tekenen in Salzburg. Dat is uiteindelijk de doelstelling om die jongens een hele goede toekomst te hebben. Ja, hoe vind je het voor jou om daar te werken? Heel oors natuurlijk. Ja, het is heel oors. Gewoon hoe die is prima, want die is gewoon trainingen en dat is al je. Ja, dat is mijn vak, dat vind ik geweldig. Hè. Op het veld viel ik bij een vis in wetter. Daaromheen, dat was een stuk moeilijker, hè? Want Jonas komt van een Kimmeke, we zitten in the middle of nowhere. We wonen in een hotel? Nee, we zitten in appartementjes, dus we hebben een eigen compound. 12 uur van een grote stad. Dus je wist heel erg op die eigen groep, hè? Die eigen groep meestal. We zitten daar maar meerdere Nederlanders. Martin Koopman zit er, René Hering zit er, André van der Leij, Pieter in het Groen. Dus we zitten wel met een groep Nederlanders. Alleen, ja, dat zit wel 24 uur op een kwanderslip. En wat het gewoon fantastisch maakt, dat we trainen 2 keer op een dag. Dat is mij de beste spelers van Ghana werk ik geweest. En dat maakt me vaak gewoon geweldig. Dus ja, ik hier voor een eerste hier tekenen, mijn optie. Ik denk een hier, dat is wel heel lang. Toen voor een tweede hier tekenen. En toen werd Gerard Houyé mijn baas en die had me een keer getraind. En die had gelijk mijn contract verlengd voor een derde jaar. Dus ik had er 2 zitten, want toen stoppen ze ermee. Maar ik ging eigenlijk 3 jaar in Ghana Bloevold. Ja. Een oorlogfrieske trainer trouwens, die wie actief in Zuid-Afrika. Die hier nog even, Foppe de Haan natuurlijk. Die sputsik van de Moorn, die zei het volgende oer trainen in het boeteloon. De grootste fout die je meisje kan in het boeteland zitten is dat de stoofvinst dat het zo mast, de stoofvinst dat het mat. Mijn waardering in Afrika wie dat ze ontdekken dat ik er wie en dat ik hun wel voetbal op een andere manier leren hoe, maar dat ik bij hun begon en net bij mezelf. Maar ik wie er omdat ik het mooi vond en dat waarderen ze enorm. Van hey, eindelijk een boetelandse trainer, wat zo beleven ze het, die er is om u te helpen in plaats van en die gaat van u uit. En die gaat net van het Europese idee uit van sa mat het. Nou, dat is de keus. Als je dat kennen, dan waarderen ze enorm en je zegt uiteindelijk ik mij. Ja, je mag je natuurlijk aanpassen altijd onder omstandigheden. Ik kan me vaststellen dat het in Engeland een stukje makkelijker is als bijvoorbeeld in Afrika. Aanpassen bedoel je? Ja, aanpassen, ja. Ja, dat denk ik wel. Maar ik weet niet precies waar je zat, maar ik denk wel dat ja ik zit echt in de middel nog, hè? Maar ik ken in het verhaal van Foppe wel heel erg mee. Hè? Ja. Die jongens die zien je als iemand die jou kan helpen voor de volgende stap naar Europa. Maar ik heb ook gezien waar die jongens vandaan komen. Hè? Die komen echt uit de plaghutten, echte plaghutten. Dus die voetballen voor de hele familie en soms voor het hele dorp. En daar zie je de gretigheid van hoe graag ze willen slagen, zeg maar, om de hele familie te kunnen onderhouden. En daar zien ze wel dat ze daar, dat merk wat Foppe net ook zei, van een Europese trainer die ze eigenlijk kan helpen om de laatste stap te kunnen maken. Ja, dat was prachtig. Ja, maar als je nou de vergelijking maakt tussen Nederland en Engeland, wat is dan het grootste verschil? Ja, weet je, kijk, we hadden het er net over. Ik denk dat het buitenland, ik zeg het gewoon hardop, ik denk dat het buitenland en ook Engeland, Duitsland, Frankrijk, Spanje. Ja, ik denk dat die gewoon op veel clubs in Nederland gewoon echt, lichtjaren niet meer, maar wel een aantal jaren voorlopen. En Nederland heeft, wat dat betreft, hebben ze wat gemist. En die moeten nu een inhaalslag gaan maken, want het verschil wordt alleen maar groter.
En wat hebben ze dan gemist? Met name de kracht? Of? Fysiek, mentaal. Het is niet voor niks dat die jongens die in Nederland we zijn begonnen, dus de Nederlandse spelers die naar het buitenland gaan, dat die allemaal mentaal sterker worden, allemaal fysiek sterker worden. Soms zeggen ze toch ook? Of niet afhaken. Ja, nou, of volledig afhaken, ja. Maar het is geen toeval. Dat is geen toeval meer, echt niet. Nee, maar soms zeggen ze ook wel eens, ze gaan te snel al, hè? Ja. Jongens van 19, 20, nou eigenlijk, jouw leeftijd, jij ging op je 20ste ook naar Frankrijk. Assaïri vind ik zo'n voorbeeld. Die kennen we allemaal hier in Friesland, Heerenveen. Die zit nu in de woestijn in Dubai, niet eens meer op de tribune. Die hoeft gewoon niet te komen, zoek het maar uit. Ja. En die is bij Liverpool, daar is die te vroeg naartoe gegaan. Als zo'n jongen nou gewoon eens een zaakwaarnemer heeft, zegt, joh, ga nou eerst eens even een jaartje bij Ajax spelen, of Feyenoord of PSV. Bouw dat langzaam op. Ja, dan had hij misschien nu wel bij die topclub gespeeld. Ja. Kijk, ik vind dan Huntelaar altijd een mooi voorbeeld. Die heeft dat heel geleidelijk aangedaan. Van Nistelrooy heeft dat geleidelijk aangedaan. Maar er zijn ook spelers die verblind zijn door geld of wat dan ook. En die maken die fout. Een orenjongen, en die wist ook toevallig op visite vorige week in Duitsland. Ja, die komt bij Heerenveen, doet het uitstekend nou in de Bundesliga. Eerst even, Sjen? Ja. Als Stürmer ist er gut, der macht immer sein Tor. Den kannst du einsetzen, macht immer sein Tor. Ne? Also. Ja, auf jeden Fall. Deswegen habe ich ja auch das Trikot. Kijk, als jij als topscorer van de Eredivisie naar Duitsland gaat en op dat moment ben je een grote jongen en je komt hier binnen en in de eerste 3 jaar presteer je eigenlijk niet wat je van jezelf verwacht en wat de buitenwereld dus ook niet verwacht, ja, dan is dat heel moeilijk. Hallo, darf ich einen Cappuccino haben? Muss ich auch sprechen? Nein, gar nicht. Ach so, gut. Ist in Ordnung. Je ziet dat deze mevrouw niet echt happig is op de camera. dus neem er maar extra in beeld. No! Weg! Okay. De Nederlandse humor vind ik toch wel wat leuker. De Duitsers zijn ook, begrijp me niet verkeerd, zijn ook leuke mensen. Maar de humor is wel wat anders, ja. Kijk, in Nederland is het standaard zo dat het al begint met, op het moment dat je binnenkomt, dat er direct al iemand in de zeik gezet wordt. In Duitsland is het wat serieuzer en daar zegt niet zomaar iemand wat. Want als iemand wat zegt, dan word je direct aangekeken van, poh, zou je dat nou wel zeggen? Ik wil lekker voetballen en dat is mijn werk, dat is mijn hobby, mijn passie. En daarnaast wil ik gewoon naar huis en wil ik niks te maken hebben met de voetballerij en niks te maken hebben met de persoon die ik ben doordat ik voetballer ben. Ik wil dan gewoon lekker met rust gelaten worden. Dus, ja, tut mir leid. Du bist so groß. Okay. Dankeschön. Bitte. Het voordeel aan als je voetballer op een hoog niveau bent geweest, is dat je natuurlijk heel veel geld verdient. Kijk, maar eigenlijk doe je niks aan de wereld. Je bent alleen maar het voetballen en je verdient geld en je geeft dik uit en dat is je leven. Maar daarna, we moeten het zien hoe het gaat, maar ik denk dat ik dan gewoon iets leuks wil starten. Iets waar ik vrolijk van word, iets waar ik voldoening uit haal. Ja, jij hebt doorwist in Wolfsburg voor het blad Helden, om daar een verhaal te maken bij Bas Dost. Ga je meteen nog hoe Heerenveen hoor? We hebben het zeker over Heerenveen gehad. En wat ik van schrok. Kijk, we weten allemaal dat dat laatste jaar van Dost bij Heerenveen was geen succesjaar. Onder Ron Jans. Bijna dat hele elftal muiten tegen Jans. Die sfeer was toen niet goed. Toen heeft hij eigenlijk op het punt gestaan om vanwege alles wat er toen om die club speelde, om te stoppen. Diezelfde periode was een vriend van hem, leed aan kanker, Benny Schepers. En eigenlijk heeft hij vanwege die Benny en ook bijna op het sterfbed met die jongen daar nog over gesproken. Vandaar ook dat emotionele gebaar toen bij Heerenveen Ajax met dat t-shirt. Die heeft hem eigenlijk weer doen beseffen hoe bevoorrecht hij is als voetballer. Maar wat je bij Bas heel sterk ziet is een groeiproces. Je ziet het fysiek. Hij is behoorlijk wat breder, sluit bij Mark aan. Hij is in Heerenveen-tijd. Maar hij is ook als persoonlijkheid gegroeid in Duitsland. Want daar is zoveel druk op die club. Met media, met alles wat er omheen gebeurt. Commercie, met Volkswagen. Ik vind Bas op dit moment qua persoonlijkheid een van de sterkste Nederlandse voetballers. Zwaar onderschat.
toekomstige international misschien wel. Hij is al international. Meer dan dat. Ja, meer dan dat? Als je toch ook bij een club speelt, kwartfinale Champions League. Precies. Nou, dan praat je serieus over de top, denk ik, hè? Ja. Denk ik wel. Maar wat hij dan zei, van ik wil nou gewoon, ik wil eigenlijk nooit voetbal, wil ik niks met de voetballer Bas Dost te krijgen. Hè? Hij is heel nadrukkelijk van, hij vindt die voetballerij eigenlijk maar niks. Zal ik het Ja, dat vond ik, dat verhaal ga ik uitdiepen. In het komende nummer van Helden, wat in juni verschijnt, staat het hele verhaal. Wat me opvalt is dat de persoonlijkheid Bas Dost zo langzamerhand een kijk op de voetballerij heeft die zo zuiver is. Bijvoorbeeld, er zat een perschef in bij. Tegenwoordig is het bij alle clubs mode dat een interview met een speler in een krant hoef je bijna niet meer te lezen. Want daar is 20 man overheen gegaan met een rood potlood. Echt interviews met voetballers, of het alleen maar de Courant is of waar dan ook, lezen vooral niet, staat nooit wat in. Dankzij perschefs bij de voetbalclubs. Maar Bas, die stuurde gewoon de perschef in weg. Die zei, dit zijn vrienden van mij en daar wil ik eerlijk mee kunnen praten. Interviews met Bas Dost, wie ze ook maakt, zijn nooit vervelend. En dan zie je dat hij even goed dat kan combineren met een hele leuke voetbalcarrière. Ja, ik vind Bas echt een van de meest interessante voetbalpersonalities in Nederland. Oké, punt gemaakt. Nog eventjes hoe Leicester City. Kom je er nog wel eens eigenlijk, Leicester City? Ik ben al een tijdje niet geweest. Ga je naar het feest? Ga je naar het feest? Ik ben nog niet uitgenodigd. Nee toch? Als VIP, toch? Neem ik aan. Nee. Ik heb er nog wel een huis, maar nee. Je hebt er nog een huis in Leicester? Je krijgt het aan de straatsteden niet verkocht. Oh nee, misschien Vardy even bellen. Wacht even, dat verandert nu hè? Ja, dat hoop ik. Met een blok op mijn been. Ik volg Leicester ook wel een beetje, maar het is toch wel heel knap wat ze erin zetten. Als je ziet met die Drinkwater en met Vardy die je net op de beelden zag en Mahrez. Maar is dat nou ook de hand van de trainer in zo'n moment? Ja, vorig jaar zaten ze volgens mij stond op degraderen. Ja. En ik vind het wel heel knap dat je nu eigenlijk helemaal op de andere kant van de ranglijst staat. Volgens mij stonden ze gewoon een jaar gewoon echt helemaal onderaan ook. Toen hebben ze volgens mij het laatste van trainer. Vergelijk je met Cambuur. Hetzelfde als Cambuur takomseizoen is gewoon kampioen werd van Nederland. Was het niet Nigel Pearson toen? Nigel Pearson die toen trainer was? Dat zou wel kunnen, maar ze hebben op laatst nog gewisseld. Of hebben ze dan die trainer vastgehouden toen? Ja, maar wat je daar dus ziet, dat een trainer op sommige momenten wel het verschil kan maken. Of is dat, wat ik wel heel erg mooi vind, die Drinkwater en die Vardy, die speelt natuurlijk nou ook het Engels nationaal team. Ja. Dat ze gewoon de discipline hebben om wat ook een beetje Atletico Madrid heeft, om heel compact bij elkaar te spelen. En zodra ze de bal veroveren, dan staan ze ook met 1 of 2 pasen, staan ze gewoon gelijk voor de keeper van de tegenstander. Ja. Ja. En ik denk ook dat dat wel een stukje is van het hedendaagse moderne voetbal. Hè. Je hebt Barcelona en Bayern München, denk ik, dat zijn uitzonderingen. Maar de rest van het team, wat je ook gisteren weer zag, hè, met Dortmund die in omschakeling ontzettend sterk is. Jurgen Klopp nou bij Liverpool die ontzettend sterk is. Atletico Madrid die gewoon met 11 spelers bijna op de eigen sessie staat. Maar ook de bus. Vanuit daaruit gewoon 4, 5 serieuze kansen creëren. Ja. En ik denk dat het gewoon onderdeel is van het hedendaagse moderne voetbal. En dat je ook zo moet kunnen spelen. Ja. Praten we aan de vierde roer, want nou eerst is het weer Tiertvaart. Ik denk dat jij iets gaat vragen aan de kijkers, of niet? De quiz. De quiz. Daar hebben we weer met Arjen's quiz. En de vraag van deze week wordt stelt toch Morten Torsby. Welke oud-speler van Heerenveen speelde ooit voor Excelsior? Denk je dat is A. Jordi Buijs? Nee, het is B. Alex Pastoor. Of is het misschien C. Geert Arend Roda? Mail je antwoord van waantje naar bient@omroepfriesland.nl en win een origineel wedstrijdshirt van Sportclub Heerenveen. Ja, het goede antwoord trouwens op de vraag van Vrienden. Wij zijn eruit hoor. Je bent eruit? Ja, we zijn eruit. Mooi zo. Welke Cambuurspeler scoorde als laatste in Ajax? Dat wie de vraag van Vriendenwieken. Dat al een goede antwoord is Sander van der Streek. En dat wist Ipe Staveda van de Jouwer. Ik dacht Johan Derksen nog. Nee, Johan Derksen. Ik denk net bij de goede oplossing. Maar de kaartjes van de wedstrijd Heerenveen Ajax die komen zo gauw als mogelijk die kant op naar de Jouwer. Op de radio doen wij vanzelfs ook weer wereldwijd verslag van de beide Fries competente voetbalclubs. Want Cambuur speelt het snel om Jelwe Trein, de uitwedstrijd in NEC. En Geert van Tuin zit bij die wedstrijd om jou op een hichter te houden. En om kwartier van 4 op Woudenstein doch ik zelfs verslag van Excelsior in Sportcup Heerenveen. Joen dus al de wedstrijd de Graafschap in FC Twente. En daar zit toch echt maar een heel soort interesse naar te zien dus. Ja, zeker. Bij komt een stukje spanning. Hè? Want ik hoop natuurlijk absoluut dat de Graafschap helemaal geen punten pakt. En dat ze de licentie oppakken van FC Twente. Dat is heel makkelijk. Het zijn er niet eens zeer, maar we willen graag zelf inbloeien. En die eerste concurrent die in horen is de Graafschap. Dus dat zou heel mooi zijn, die verliezen. En als we dan zelf snel punten pakken kunnen, dan hoop ik dat we na dit weekend boven de Graafschap zitten. Hartstikke mooi. Praten we aan zijn oer verder, want ons zag hier Beansport op televisie. Maar de heren die blijven nog even zitten. Want op internet gaan we nog even wat langer terug. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/beant. Dus waar we het ontaast en ons alvast een goed weekend. Dag.
Welkom, waarom bij Bean Sport op internet. On tafel nog altijd de Mark de Vries, Sipke Hulshof en Jaap Stalenburg. En dat Mark er nog is, dat is heel spannend. Daar ligt Mark, een telefoon. Er ligt een telefoon, want je kan elk moment gebeld worden. Ja hoor. Maar je vrouw is zwanger, maar er is, als er echt wat is, dan belt ze. Ja hoor. Goed zo. Taxi staat voor? De taxi staat niet voor. De helikopter. Terug naar Den Helder. Jongens, even naar je FC Twente. Die hebben niet kijkt oer, want die hebben op een 3 punten in mindering gekregen. Vanwege mismanagement. Wat vind je hem eigenlijk, jongens? Wat er met FC Twente gebeuren? Opnieuw, gewoon, ik vind het heel zielig wat daar gebeurt. Ik vind voor die supporters, ze hebben een fantastische supportersgroep. En ze hebben een ontzettend grote regio die ze bedienen. Allemaal waar. Maar daar is gewoon door meneer Munsterman met name 4-5 jaar lang vals gespeeld. En ik vind nu die hele zieligheidscultus rond die ploeg van ja, maar historisch, noem maar op. Nee, daar is gewoon 4-5 jaar vals gespeeld. Ze zijn misschien wel ten onrechte kampioen geworden. Wil je er ook over hebben, Cambuur? Jeroen? Maar net in de zin van dat we zeiden van Sint-Maarten Drutters meer in het algemeen. Hè? We volgen natuurlijk ook wel dat ze weer voorkomen, Martin Seist, dat ze een geldboete kregen, dat ze een punt niet minder kregen. En natuurlijk pakken we ook wat de voorbeelden in het Boeteland erbij. Hè? Dat mijn bijvoorbeeld een Glasgow Rangers en die dit weekend weer kan binnenvallen. Het is in het buitenland heel normaal. Wij gaan dan zo'n ploeg ineens. Ik vond iedereen had zoveel moeite met die uitspraken van Bert van Oostveen dat het eruit moest. Ik vond dat Bert absoluut geen onzin sprak. Ja. Maar nou zou je de vastzitter van Cambuur, Ipe Smit, die het nou zijn van eigenlijk het FC Twente nou de laatste jaren te volle televisiehield krijgen. Dat is precies wat ik bedoel. Ja, dat moeten ze dus nog weer weer omtellen. Ja, dat zei die baas. Die werd natuurlijk op basis van de stand van de ranglijst voor me die in televisie hielden, wat ik heb begrepen. En dat, dan zal er een peerton verschil in zitten van als wij een 1 of 2 plakken hoger zijn, dus dan kreeg je in ieder geval meer hield. Maar op sportieve grond vind ik nog steeds van dat we het wel zelf wel maken. Dus dat je wel even boeten leden. Want met 12 verschillende discussies. Ik vind gewoon dat we als Cambuur boven de graafschap eindigen maken. En dan maar we gewoon in de nakomst. Nee, daar begint het mee. Eens. Dan maar we gewoon al een beetje. En wat er met Twente gebeuren wordt. Ik zal 3 of 4 keer punten niet minder in krijgen. Zal volgens mij haast een heel miljoen boete krijgen. Wat ik zelf een beetje vol ga. Ja, maar dat is allemaal waar. Ik begrijp ook best dat je hier een politiek antwoord op geeft. Want als je iets anders zegt, dan loop je het risico dat je morgen in de Twentse Courant geciteerd wordt. Dat is allemaal waar. Maar wat natuurlijk een feit is dat dit een waanzinnig ordinaire vorm van competitievervalsing geweest is wat daar is gebeurd. Ze hebben dure spelers kunnen kopen omdat daar werkelijk gerotzooid is met geld. Zijn daar allerlei scheve verhoudingen ontstaan ten opzichte van tegenstanders. Maar ze hebben niet eerlijk gespeeld. Wat vind jij, Mark? Wat moet er gebeuren? Ja, weet je, dat is niet eerlijk spelen, maar dat is niet op het indirect wel op het veld. Want ja, wat je zegt, geld meer of minder. Daarom speelt daar Ziyech bijvoorbeeld, ja. Die was er anders niet naar dat clubje toegegaan, hoor. Nou ja, clubje wil ik ook niet noemen. Kijk, er zijn te veel voorbeelden, ook in Nederland, van clubs die de hand boven het hoofd worden gehouden. En dat Twente nu dan gestraft wordt, dan... Nou, maar dit was wel heel erg. Ja, oké. Dat heb je gelijk in. Maar er zijn nog meer clubs die eigenlijk een stuk hadden moeten gaan. Maar die het toch hebben overleefd. Dus, maar moeten we dan al die clubs... Ik vind het wel, maar die moeten dan misschien wel weer eens... hoe moet ik dat netjes zeggen? Laat ik zo zeggen, er zijn clubs in Nederland die er ook niet meer hadden moeten zijn. Die er nog wel zijn. En als Twente nu... en welke clubs bedoel je dan? Ja. Er zijn nu ook wel wat clubs die iets... die niet eerlijk spelen? Nou ja, als dit als niet eerlijk spelen wordt gezien, dan zijn er nog wel meer clubs die dat hebben. Nee, maar er is een overtreffende trap. Ja, klopt. Maar Europees zou daar één orgaan moeten zijn die dat doet. Klopt. Want als je nou echt goed gaat kijken, dan speelt Real Madrid ook vals. Ja, dat zoveel miljoenen schuld. Miljoenen, we praten daar over miljarden bij. En wat de overheid gewoon stiekem in garanties afdekt. Maar dat Barcelona. Kijk, weet je, ik ga me daar niet aan branden aan dat soort uitspraken. Maar er zijn genoeg voorbeelden van clubs die dan misschien vals spelen. Ja. Iemand die regelmatig op televisie is en die zich regelmatig brandt aan bepaalde uitspraken, dat is Johan Derksen. Die was natuurlijk nu ook weer behoorlijk in het nieuws met zijn uitspraken als Marokkanen de overhand krijgen binnen de selectie. Nou, dan heb je eigenlijk alleen maar... dan wordt het in ieder geval niks. Hè? Dan heb je trammeland. Wat vond jij van zijn uitspraak? Ja, kijk, ik vind... Maar dat ben ik, hè. Ik vind als Johan Derksen zich geroepen voelt om dat te roepen, dan moet hij dat vooral doen. Maar je hebt ook soms... mensen die roepen het, omdat ze weten dat ze iets mogen roepen. Snap je? Voor het effectbejag. Nou ja, ik zeg niet dat hij ergens op uit is, dat zeg ik niet, want hij doet vaker uitspraken. Maar misschien heeft hij een punt. Maar mag ik het iets nuanceren? Maar Ziyech kiest niet voor Nederland.
is een Marokkaanse jongen. Weet je... maar hij zegt, ik ben vaak begenadigde voetballers. Ja. Maar hij te volle in je team. Ja, maar, en hij is trammeland. Maar kom op. Die jongens die voetballen, weet je. En ik zie ook heel veel Marokkaanse jongens. Het is nu net alsof zij in de hoek daar zitten waar de klappen vallen. Het is zelfs zo, ik ben Surinamer. Of ik ben Nederlander, maar ik ben Surinamer geboren. Weet je, er zijn heel veel dingen gebeurd dat ik als Surinamer dacht, als het maar geen Surinamer is. Weet je, als het maar geen Surinamer is die dat gedaan heeft. Of, weet je, en de Marokkanen zitten nu een beetje in de hoek waar de klappen vallen. Dat lijkt wel of dat... maar kijk, zijn uitspraak, dat doet hij op zijn eigen titel. En ik bedoel, ja, dat moet hij dan gewoon doen. Ja, maar dit was op zijn Derksens. En bij Derksen ontbreekt nu, is het of zwart of is het wit? En het is niet zwart of wit. Maar de volgende dag las ik de zeer gewaardeerde columnist Hugo Borst, die ongeveer hetzelfde zei, maar die zei het veel subtieler. Die zei, en dat herken ik wel als je met trainers praat. Als je met sommige trainers praat, en niet de minste, en waar ik nu even geen namen noem, want dat moeten ze zelf maar doen, die wel heel eerlijk zeggen van, ik moet niet te veel van die Marokkaanse jongens in mijn elftal. Waar ik over de top. Ik heb het niet over, kijk wat er op amateurniveau gebeurt, als dit de waarneming van Derksen is, zal het absoluut waar zijn. Maar waarom dan net? Omdat het dan... Ja, omdat het vaak iets is van, zeker, kijk, vaak is het tot hun, even heel zwart-wit, want ik wil eigenlijk niet als een soort Derksen hier gaan zitten, is het vaak zo dat tot hun 25e, gaat het nog wel op een motivatie en kunst, maar zo tussen 50e en 30e haken er heel veel af. En dat wordt vaak gezien als een mentaliteitskwestie. Bovendien integreren ze heel moeilijk in een spelersgroep. Het is nogmaals even heel maar je moet niet zeggen ze, want het zijn niet sommigen. Er zijn ook voorbeelden waar het heel goed... Er zijn een aantal die het heel goed gaat. Maar is dat, integreren de Marokkanen minder goed in de selectie? Ik ken dan alleen maar spreken uit eigen ervaring. En ik had 8 jaar in een jeugdopleiding zitten in Nederland. En dan had je met alle culturen te maken. Dus met Antilliaan, met Surinamers, Marokkaan, Turken. En noem het al maar op. Kaapverdiaan en alles zit ertussen. En ik ga wel eens morgen dat ik in het begin, vooral toen ik een beginnend jeugdtrainer ben, ik kom van amateurclub en ik kom met Greens te werken, op de kamer te werken. Daar stak wel eens het gevoel hier van ik kan er net helemaal grip op krijgen. Hè? Maar toen ben ik zelf eens bij mezelf ziek gegaan. Ja, soms moest ik jongens van Antilliaanse aankomst, maar het oors benaderen. Hè? Ik had toen ook wel meemaken dat ik, in dat geval, ik natuurlijk in overleg met technisch directeur, was het heel makkelijk ik aankiezen van spelers. Terwijl als ik het nou weer op Nederland mocht, dan zoek ik me volle meer verdiepen in de achtergrond van de spelers. Ja. Want vaak, hoe het er thuis gaat bij de jongens, is heel anders als bij de Nederlandse jongens. Hè? Ik ben heel beschermd de Nederlandse jongens. Terwijl daar de Antilliaanse jongens, de Turkse jongens, die maken dan helemaal zelf redden. Ja. Dus voorbeeld van Antilliaanse jongens... maar die doen precies andersom. Als je Antilliaanse of Turkse jongens in je ploeg hebt, voor hun is vaak, lijkt het alsof hun drive anders is. Die willen juist slagen, terwijl je soms het gevoel hebt, ik zeg het nu heel genuanceerd, dat bij een deel van die Marokkaanse jongens anders is. Kijk, ik vind Antilliaanse sporters, wat voor sport je ook hebt, ja, dat zijn vaak sieraden voor de sport. Of er dan atletiek is. Kijk eens naar het Amerikaanse honkbal, waar de Antillianen spelen. Zeker, maar ik heb er ook daar zit die drive is anders. Over alle, ik heb soms had je wel 6 of 7 verschillende culturen in je groep. Ja. En ik heb nou wel gemerkt dat je ook als trainer je daar wel meer in moet gaan verdiepen. Ja. Want anders is het heel vaak wel heel snel afscheid nemen van een speler met een bepaalde, die toch een bepaald niveau heeft. Ja, natuurlijk. Dus die jongens leven op de straat, of die zijn bij oom en tante, of die slapen weer bij een zus. En met Marokkaanse jongens moet ik zeggen, heb ik niet heel veel ervaring. Ik heb misschien elke keer 1 of 2 in mijn team gehad. Dus dan dat is mijn probleem met Derksen was wel, en jij corrigeerde mij daar net ook terecht op, was ik met je eens, dat het alweer de Marokkaanse spelers zijn. En ik vond het genuanceerdere verhaal van Borst een dag later, dat herkende ik meer. Want ik spreek daar met trainers, spreken daar onderling over. Is ook zo. Ja. Jongens, was er nog één ding zeggen? Ja, ik wil er nog wel iets over zeggen. Kijk, ik verdedig Derksen niet en ik ga ook niet achter zijn uitspraak staan. Maar weet je, ongenuanceerde uitspraken, die krijgen deze soort discussies. Ja, maar Derksen, het ergste is, ik ken Derksen een klein beetje, die vindt dit stiekem ook wel weer leuk dat er zoveel reuring is. Ze hebben het met homo's toch ook gedaan, een half jaar geleden. Ja, ik zag vandaag, Edith Schippers, die ging haar ook al mee bemoeien, dacht ik. Volgens mij de minister-president ook. Jongens, als nou onze minister-president in zijn wekelijkse persconferentie een
opmerking van Maar, Derksen al Ja. tot agendapunt verheft, Ja. dan geven we die meneer met die snor wel iets te veel eer. Dus laten we dan gelijk bij deze... Hij moet over voetbal praten. Over voetbal. Maar niet dan over... zegt Niet hij over vaak zinnen. Goed zo, jongens. vaak Over voetbal zinnen. pratende. Jereveen, kun zij nog de play-offs Europees voetbal helden? Dat Ja. willen ze graag. Is dat nog realistisch? Ja. Geen commentaar. Ja? Ja. Geen commentaar? Nee? Waarom niet? Ja, Het is 3 punten schilders. Nou nee, kijk, cruciaal wordt in alle opzichten cruciaal wordt de wedstrijd woensdag tegen Ajax. Maar eerst maar, de echte trainers zeiden er altijd van... de eerste wedstrijd is de belangrijkste. Ja, klopt. En dat is een hele lastige. Ja, dat is Excelsior. Excelsior, ja, oké, dat is waar. Maar Mensen voor dat hier is een draak van de wedstrijd. Ja, spelen. ik denk dat het gekke van Heerenveen is weer, want het komt toch bij jou Excelsior uit, dat je gaat zien dat ze het op Boudestein heel moeilijk krijgen, misschien wel verliezen. En dan vervolgens woensdag tegen Ajax, daar gaan de krachten werken van, ik las dat Geke de Haan, de vrouw van Foppe, PSV-supporter is. Want blijkbaar heeft dat invloed. Anders was het Foppe die Het had geen invloed, maar er is een vregen. En Foppe het zijn vanuit Geke het hebben PSV. duistere krachten in het Labalense stadion. Dus zul je zien dat ze tegen Ajax een prima wedstrijd spelen. Excelsior wordt moeilijker dan Ajax. Maar kan Jereveen dan nog een rol spelen in de strijd om het kampioenschap? Ja. Zeker, als ze nog zien Ajax spelen, maar dan had het zeker invloed. Hè? Dat hield de verleden week voor u. Je maar dat is je PSV ook Ja, nog. dat maar ik hè, maar dat was verleden week. Normaliter ging we gewoon van Ajax een puntje als bekend. Dan mag ik wel zeggen dat ze na die 1-0 verschillende kansen nog hadden, maar voor die 1-0 winnen we gewoon likwaardig. Ja, hoor. Dus Ja. daarin Ja. ging werk nog een rol in het kampioenschap. En dat heb je maar direct nog naar PSV te aan. Volgens mij hebben we al een keer een punt pakken bij PSV. Die jubileumwedstrijd. Dat dacht ik. Ja, ja. 0-0. Ja. Dus alles is gewoon mogelijk. Ja. Ja. Wat denk je? Wat denk jij? Red Cambuur het eigenlijk? Wat denk jij? ja, dat zou toch wel mooi zijn, toch? Ja, het zou prachtig zijn, maar Ik zat gaan er ze net- het redden? Ja, Is het realistisch? Ja, weet je, kijk, als de Graafschap morgen, of als de Graafschap Vanavond tegen Twente? daar vanaf verliest, dan is daar gewoon een goede kans. Ja. Ik geloof er ook wel in. Hoor. Ja, Ik er geloof moet er dan ook wel wel in. iets anders ook gebeuren. Maar ik hoop ook dat Cambuur erin blijft. Hoewel mij op Twitter altijd heel veel Cambuur-vijandigheid wordt verweten, is niet zo. Ik heb alleen moeite met directeuren die voor tv-camera's liegen. Maar even wat anders. Ik denk dat het dan ook van belang is dat er eindelijk, want daar draait het toch om, dat het nieuwe stadion komt. Kijk, je kan nu, ik denk dat als je nu erin blijft, dat het uitstel van executies, dat je volgend jaar weer dezelfde problemen krijgt als er substantieel financieel niks verandert. Dus ik denk dat het een oproep moet zijn aan de politiek in Leeuwarden en investeerders om als een soort bonus op behoud Eredivisie, dat er gewoon volgend jaar een nieuw stadion staat. Ja, hoe zit het er eigenlijk maar? Want dus is het natuurlijk dicht op het Ja, vuur. nee, zeker, De maar geruchten binnen ja. dat het de goede kant op gaat. Ja, nee, zeker. Ik heb ook wel eens wat in de wandelgang. Dus, hè. We hadden er als trainer natuurlijk ook wel zonderling over van hoe zullen we nou volstap meisjes kunnen. Nou ja, dan is het nieuwe stadion is gewoon de vervolgende. Exact. Dat is de vervolgstap. Anders heb je hè. volgend jaar dezelfde Nee, problemen zo weer. is het. Hè. Als het de stadion is verkocht had en dan plaats door 8 of 9 toe seizoenkaarten die verkocht worden. Dat is net het vermogen van binnenhellers. Het vermogen kan alleen nog binnenhellen met sponsoren. Nou, sponsoren, dat volgens mij zit hier helemaal vol. Dus ja, dat is gewoon, een nieuw stadion is voor Cambuur van levensbelang. Ja, dat snap ik. dat Maar wordt de wel vraag heel is... mooi gezegd, hè. Ja. Je ziet bij Heerenveen ook. Bij Heerenveen is eigenlijk gaan groeien op het moment dat Riemen besloot dat er een nieuw stadion moest komen. Daarvoor was het ook altijd wel op-af in de Eredivisie, een beetje in de marge in de Eerste Divisie. Maar dat nieuwe stadion heeft die club een enorme boost gegeven. Dat moet ook bij Cambuur. Ja. Anders vecht je volgend jaar weer tegen degradatie. Ik speelde bij zeker Cambuur in heel 2008. En toen zouden we in 2010 Ja, zouden we zeker. een nieuw stadion krijgen. Ja. Ik tekende augustus 2008. We zitten nu april 2016. 2016. Ja. We famen jaar tegen Rode JC. Ja. Ja? Daar was gaan we het liever niet over hebben, hè? Nee, Negen. ja, 2009. Waarom niet? Waarom Nee, niet? gewoon nog instarten, nog die penalty? Gewoon Kom maar instarten? op. Ja, Nee. Dat heeft me sterker met gemaakt. die overtreding op Koenbrak, dacht ik, hè? Dat was gewoon een rode Oh, kaart. ja, dat was volgens een mij. rode kaart. Ja, Ja, hij kreeg een rode kaart, of hoe was het ook? Ja, weer? ja, Koenbrak die moest eraf. Ja. Met een zwal. Nee, hij met kreeg- de tweede gele kaart volgens mij. Tweede was dat? gele Ja, kaart. want hij maakte een zwalbe, zei Dat zijn was scheidsrechter gewoon, Bas bepaald voor de Nijhuis. wedstrijd. Ja, dat Die was kon later naar Jij me weet toe. zelfs En dat die hij de zei- scheidsrechter was. Ja, Bas die- Nijhuis, ja. Zo. Ja. Hij zei tegen mij, of de record misschien dan, maar hij zei tegen mij, ik was blij dat jij hem erin komt. Dat meen ik echt. Oh, daar, de 1-1. Ja, Op, absoluut. Ja, hij bij heeft Roda later- JC. ja. Heren, als we nog even terugkijken. We hebben mooie tijd gehad daar in het Boeteloon. Een prachtige tiert. Was nog eens een keer naar het Boeteloon. Ja, prachtig. Ben je nou miljonair geworden in Qatar? Ja, Sipke? Nee, maar Qatar was maar een kleine maand, dus dan wil je niet, Ja, ja. zou ik een miljoen per maand moeten verdienen. want die wil een mooi maandsalaris. Ja, nee, zeker. Nee. Maar, ik kijk voor Red Bull werken. En Red Bull is echt gewoon een gigantisch goede werkjouwer.
Maar ik moet zeggen dat het me net alleen als trainer voor me had. Ik als meisje, als die mandjes die is nog bij die op de achtergrond just, dat is prachtig. En daar krijg je ook wel levenservaring mee. Hè. Wat ik straks ook al zei, ik ga zien bij die jongens echt bijkomen. Ja, maar mag je nou van dat Red Bull? Wat ik interessant vind in relatie tot Cambuur. Red Bull heeft inmiddels over de hele wereld clubs. Leipzig nu in Duitsland ook. Waarom begint dat Zoete Water niet een filiaal in Leeuwarden? Dat het straks Red Bull Leeuwarden wordt, Red Bull Cambuur. Ik weet, ja. Heb je daar wel eens over nagedacht? Daar heb ik wel eens over nagedacht. En? Ja, nee, maar toen zat ik in Afrika, toen heb ik er wel eens over nagedacht. Daarna niet meer? Nee, maar ik weet ook niet of dat allemaal wel haalbaar is. Hè. Dat zal misschien ook met belastingen te maken hebben, met financiën. Nee, maar ze hebben Max Verstappen al, dus blijkbaar is Red Bull commercieel geïnteresseerd in de Nederlandse markt. En Leipzig is natuurlijk een club kleiner dan Cambuur. Daar heeft de contacten, maar je gewoon in het stadion komen. Maar ik moet dan wel is dat zeggen probleem dat opgelost. Leipzig gaat straks gewoon in de top van Duitsland spelen, hoor. Ja, nee, en die gaan dit jaar promoveren naar de Bundesliga. Ja, nee, maar goed, heel simpel. Dat perspectief zou dan ook Cambuur kunnen hebben. Dat zou wel prachtig zijn, hè? Maar spreek jij die hoogste baas van Red Bull erover op aan? Ik heb Martens iets zelf nog nooit gesproken. Hè? Dat is echt de miljardair, maar ik heb Hoevier natuurlijk wel regelmatig gesproken. Nou. Is dat iets wat je zou willen doen? Een telefoontje plegen van waarom niet Cambuur innemen? En liefst van Nieuw nog. Ja, precies. Ja, nee, dat is lastig. En dan moet je het ook eerst met de directie hier overleggen. Maar ja, zo'n sponsor achterhand, die natuurlijk waar eigenlijk de sky the limit is. Hè, En wat ik nou het allermooiste van Red Bull vind, dat ze heel erg innovatief zijn. Tuurlijk, fantastisch. Dus steeds weer ontdekken van nieuwe dingen. Kijk, dan hoef je ook niet meer naar Omroep Friesland, want Red Bull heeft een eigen tv-zender. Ja. Ja. Het is zo wel spietig wezen dan. Ja, natuurlijk. Nee, maar het is natuurlijk wel, het werkt wel een stuk makkelijker met zo'n grote geldschietdrachtje. Dat is duidelijk. Nou, wellicht komt het ooit nog eens het Gutte Red Bull Stadion hier in Ljouwert. Mooiste periode? Was dat in Schotland of in Engeland? Schotland. Schotland? Ja. Toch wel, bij Hearts. Ja, absoluut. Het gekke, dat hoor je van iedereen. Hè? Als je dat naar de Boer vraagt, begint hij tijdens een Rangers-periode. En nou ja, goed, al die andere jongens die er hebben gespeeld. Van Vossen steeds. Vossenman, Koeman. Mons. Maar hoe komt dat Koeman nou? in Schotland spelen? Nee, volgens mij niet. Nee, Ronald niet. Nee. Maar de Boer wel. Ja, Frank de Boer zeker. Ronald. Numan is er volgens mij gebleven. Trainersadvocaat, Jan Wouters. Precies. Ja. Maar hoe komt dat? Waarom wil iedereen... Wat heeft dat Schotland dan? Als ik er kom is het grijs en regent het. Ja, maar dat zeiden ze tegen mij ook. Het is heel erg, je wordt depressief. Ja. Maar als je er eenmaal bent, joh. Ik weet niet, het is voor voetballers is het... Kijk, je wordt daar gewaardeerd om wat je doet. En niet om wie je bent, maar om wat je doet. En als je gewoon heel hard werkt en je best doet en ook enige successen boekt, dan krijg je... Dat is ook de beleving, Mark, denk ik. Hè? Ja, dat is ook de beleving. Dat is gigantisch. En dat heb ik wel eens eerder gehoord ook van mensen die ook bij Celtic hadden gespeeld. Ja. Ik heb met Pieter Huis natuurlijk wel omgegaan, heb ik stage bij gelopen. Die heeft ook bij Glasgow gespeeld. Ja. En, het is gewoon de beleving... hoe mensen het voetbal aanbeleven. En ik ben ook ontzettend blij dat Glasgow weer omhoog is gegaan. Ja, dus voor de competitie wordt het natuurlijk geweldig. Ja. Heren, tegen dank voor je komst hier naar de studio. Cambuur die bloot erin, de Graafschap verliest van Nieuw. Leicester wordt kampioen. En we krijgen een heel groot stadion, het Red Bull Stadion hier in Ljouwert. Ja, het Red Bull Stadion. Dat is eigenlijk de conclusie van dit seizoen. Heren, tegen dank nog een hele bedankt voor Chen. Naar je Beansport op internet. Vandaag nog een hele gezellige jongen. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And His Royal Highness will now predict the match Excelsior against Heerenveen. Excelsior, Heerenveen. Van Congo. Mag ik een handtekening? Ja! Of het is in televisie? Ja, ik ben bezig met voorstelling, man. Oh, voorspelling? Ja! Dankjewel, hè? Dat is televisie. Oh, ja! Heerenveen gaat winnen. 3-1. Ja! Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.